Ik denk dat op het gebied van het colorectaal carcinoom op de ESCO een aantal zeer interessante bevindingen voorbij zijn gekomen. Allereerst zijn er twee interessante abstracts geweest over de lokale behandeling van levermetastase bij het colorectaal carcinoom. De eerste is een studie waar we al lang op hebben gewacht. De eerste lijn studie, gerandomiseerde fase 3 met chemotherapie plus bevacizumab plus of min radiumlysatie met yttriumbolletjes. Nogmaals, eerste lijn studie, meer dan 500 patiënten. Primaire eindpunt was de progressievrije overleving. Deze was helaas niet significant verschillend tussen beide armen. Echter, de progressievrije overleving in de lever zelf was veel beter in de arm met radioembolisatie. En de totale overlevingscijfers die zijn er helaas nog niet. Nou, wat moeten we hier nou mee? Ik denk dat het interessant te noemen is dat in de patiëntengroep die is geïncludeerd, de helft van de patiënten nog een primaire tumor had die aanwezig was. En dat 90% van de patiënten had synchroon gemetastaseerde ziekte. Nou, als je dan gaat kijken naar het moment van progressie, dan is het logisch dat met één nieuwe afwijking buiten de lever een patiënt de PFS al heeft bereikt. Wat een beetje verklaart waarom de PFS tussen beide armen denk ik hetzelfde is geweest. Ik ben heel benieuwd naar de subgroepanalyses, want ik denk dat we uitgedaagd worden om beter te selecteren wat zijn nou de patiënten die daadwerkelijk baat hebben bij zo'n lokale behandeling met radioembolisatie. Sinds kort hebben we in Nederland een vergoedingsstatus verkregen, althans voorlopig. En worden we nu uitgedaagd om in ieder geval te zorgen dat die patiënten die we gaan behandelen ook goed vast worden gelegd, waarvoor we perfect het landelijke colorectale cohort kunnen gebruiken, waar we met z'n allen druk mee bezig zijn. In aansluiting daarop heel kort de geüpdate resultaten van de klokstudie gepresenteerd door Theo Ruurs. Inmiddels een 10 jaar follow-up en later volgen daarover nog meer details, waarbij een indrukwekkende overleving werd gezien van meer dan 40 maanden in beide armen, met zelfs 45 maanden voor de arm met RFA, waarbij denk ik belangrijk is te vermelden dat een groot deel van die patiënten ook een resectie heeft gehad van de metastase. Wat daarnaast mijns inziens heel interessante ontwikkeling is binnen het colorectaal carcinoom, is dat we steeds meer kleine subgroepen kunnen definiëren waar we ook echt nieuwe behandelmogelijkheden voor hebben. Eentje wil ik in ieder geval in het bijzonder noemen. Immunotherapie bij het colorectaal carcinoom. MSI-tumoren, die zien we in de gemetastaseerde setting slechts bij 3 of 4% van de tumoren. Ze hebben een goede prognose, dus vandaar dat we het in de gemetastaseerde setting uiteindelijk maar weinig zien. En voor het eerst is een studie met pembrolizumab bij deze tumoren met responsrates van 60%, wat ik denk echt een indrukwekkend getal vind. Dit is ook bij uitstek iets wat we met z'n allen in Nederland verder moeten ontwikkelen, wat we in het cohort kunnen uittesten, zodat deze patiënten in aanmerking komen voor deze immunotherapie. Daarnaast de Heracles trial, ook een hele nieuwe subgroep gedetecteerd bij patiënten die resistent waren voor een cetuximab behandeling, waarbij ze hebben gevonden dat in de patiënten met een KRAS exon 2 mutatie er een HER2-nui amplificatie aanwezig was. En in analogie aan de borstkankerpatiënten hebben ze die behandeld met lapatinib plus trastuzumab, waarbij indrukwekkende resultaten werden gezien van een 80% disease control rate in een laatste lijnsbehandeling. Nou, ik denk dat dat absoluut hoopgevend is. Het is een kleine groep patiënten, 5%. Maar als we deze HER2-nui amplificatie in meer patiënten gaan testen, dan denken we aan zo'n 10% te kunnen komen. En opnieuw iets wat we denk ik in Nederland heel snel moeten gaan oppakken. Allerlaatst nog wil ik noemen twee grote retrospectieve analyses van de PETAC-8 en de NO-studie. Twee studies, gerandomiseerde fase 3, Volfox plus mincetuximab, waarin ze hebben gekeken naar enerzijds de groep met MSI-tumoren en anderzijds de groep met MSS-tumoren. Binnen de MSI-groep bleek dat in de Volfox alleen arm MSI absoluut prognostisch was en het beter deed dan de patiënten met MSS. Echter, in de totale groep patiënten was dit niet aanwezig, wat erop wijst dat cetuximab bij MSI-tumoren in de adjuvante situatie geen toegevoegde waarde heeft. Waarom dat zo is, weten we nog niet, maar interessant om verder te onderzoeken. In de stabiele groep
hebben ze specifiek gekeken naar KRAS-mutaties en BRAF-mutaties. En hebben ze in een paar duizend patiënten laten zien dat deze groep in de adjuvante setting echt een slechtere prognostische waarde heeft. Ik denk dat ik hiermee zo'n beetje de belangrijkste resultaten wel heb samengevat.